Goeiedag iedereen te Kloosterzande. Dus Kloosterzande op ongeveer 7 kilometer van Vogelwaarde en van Hulst, Stationsplein, winkelcentrum 12 kilometer, dus 17 kilometer van de Belgische grens. Ook nog even interessant hier, is ook een omgeving dat ik regelmatig kom fietsen. Dus nog een dronevlucht nu en dan ook aansluitend de Westerschelde met walzoorden. Veel plezier met de beelden. Zo, welkom in Kloosterzande. Het is een bijzonder mooie regio, ook vlakbij de Westerschelde. Dus de mogelijkheid voor prachtige fietstochten, wandelingen te maken. Hier ben ik even op de centrale route. Dan ook de molen in beeld. Ja, en dan ook aan het Marijkeplein even verder heb je veel commerciële zaken. Een supermarkt, een apotheker, dan ook verschillende bakkerijen. Ik zeg dat wel even, want bijvoorbeeld in Vogelwaarde, natuurlijk Vogelwaarde 2000 inwoners, heb je niet zoveel commerciële zaken, wel natuurlijk een buurtwinkel. Zo even mooi in beeld hier op het Marijkeplein. En dus ook recent hier een pinautomaat aanwezig. Ja, ook het frietkot. Dus wel ook interessant op het plein. Al die commerciële nutsvoorzieningen feitelijk. Hè. Dus hier een beeld op Plus Kloosterzande. Zo nog even interessant is een algemeen blik op het dorp hier. Maximum flight altitude reached. Dus die ook afhangt van de gemeente Hulst. Redelijk groot. En opnieuw hier een beeld op de Westerschelde. Snelle verbinding naar Walzoorden. Natuurlijk wel een eindpunt. Voor de andere kant moet je via de Westerschelde-tunnel Terneuzen. Dus heb je de aansluiting voor Middelburg, voor Goes. Ja, ook een sportterrein hier. Ja, sportterrein is praktisch overal. Ook in Vogelwaarde, maar dan ook de tennisvelden en een zwembad. Een openluchtzwembad hier. Dat is ook wel bijzonder positief. Het is ook goed voor de gezondheid regelmatig te gaan zwemmen.
Zo, nog even interessant, ik heb hier terug een beeld over de uitgang van Kloosterzande. En dus hier op zaterdag heb je dus een dienst van de haltetaxi. Zo, ik heb die nu net hier in beeld. Er was zo pas hier een reiziger gekomen. Dus de mogelijkheid om naar Hulst te reizen, ja, ook een gemiddelde van 10 kilometer van dit punt. Maar dus er is geen busvervoer op zaterdag en zondag naar Hulst, dus het is vervoer op aanvraag. Dus we hebben wel de verbinding met Terneuzen, dus Kloosterzande, Hengsdijk, Vogelwaarde, Zaamslag, Terneuzen. Maar dus voor Hulst, zowel van dit punt als van Vogelwaarde bijvoorbeeld, moet je dus naar hier reizen en vervolgens een taxi reserveren. Zo nog even een prachtig panoramisch overzicht over Kloosterzande. En nu ga ik doorvliegen naar Walshoorden. Hier is het wel bijzonder rustig. Dus in Walshoorden heb je dan ook direct hier een postorderbedrijf, voormalig feitelijk, die net verkocht geweest is. Enige tijd terug. Het is nog niet duidelijk wat er hier zal komen. Dus hier even in beeld. En dan ook aansluitend een bedrijf van beton. Betonzaken hier. En dan kom ik Walshoorden binnen. Bijzonder mooie Walshoorden. Ook een vernieuwde stuk aan de zeedijk. Prachtig om te gaan wandelen, te fietsen. Dus een aanrader even te komen hier. Natuurlijk bereikbaar met de fiets, een mooie fietstocht tot dit punt. En dan kan je ook via de zeedijk, langs Perk, Polder en zo verder naar Terneuzen. Dus hier het vernieuwde gedeelte werd ook al in de tijd gefilmd. Bijzonder mooi. En ook een stuk klein strand hier. Ja, ik zie hier nu ook de picknicktafels. Die staan nu hier ook. Bijzonder aangenaam. Hè? En dan dit punt, fantastisch. En dan de aansluitende route hier om te wandelen, te fietsen.
Ja, hier aan de locatie van Walsrode heb je dus die ene route hier. En natuurlijk heb je wel even het in- en uitgaande verkeer. Maar bon, wel een bijzonder rustige locatie. Hè.